De opnames in het Keramiekmuseum staan erop. Wat een prachtig museum trouwens. Daar wil ik echt nog eens even heen met Jelke. Echt prachtig mooi. Ik ben net de West. Kijk het dan even goed en rustig bezit. We hadden nu nog wat shots en opnames in Haas. Dus ik zit in de auto, ik ga op naar Haas en daar nog wat shots. Ik van Chill International. We binnen in Haas. Check hier. Hier is al een beetje op de VOC-tijd, hè? Het schip van Barends. Ja, dit is leuk, dit is leuk. Ik weet het, ja, dit gaat goed, dit gaat werken. Oké. Nou, dat is mooi. Zit het maar, dan was het gewoon nog een keer, hè? Maar die reis wie alles behalve romantisch. Dagen waren wieken en wieken waren maanden.